Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Op Curaçao is gisteren een oud-politieagent aangehouden. Hij zou betrokken zijn geweest bij de diefstal van honderden kilo's drugs vorig jaar uit politiebureau Rio Canario. De aanhouding van de oud-agent vond gisteren plaats, precies een jaar na de spectaculaire roof van de grote partij drugs. Het zou om 600 kilo cocaïne gaan. De agent nam enkele maanden na de roof zelf ontslag. Er worden nog meer arrestaties verwacht, zo meldt de Extra vandaag. Het Openbaar Ministerie heeft 10.000 gulden uitgeloofd voor tips om de moord van de 81-jarige Agnes Maria Damoen op te lossen. De vrouw werd in de ochtend van 26 september in haar eigen huis in de wijk Kanga door een familielid dood aangetroffen. De politie gaat ervan uit dat er is ingebroken in het huis en dat ze door geweld is omgekomen. In overleg met de familie stelt het Openbaar Ministerie 10.000 gulden beschikbaar voor een tip die leidt tot het aanhouden van de dader of de daders. Hiervoor kan anoniem met telefoonnummer 108 worden gebeld. 3 weken na haar verdwijning heeft de politie gisteren de bevolking opgeroepen tips te geven om achter de verblijfplaats van een 17-jarige Venezolaanse te komen. Het meisje, Rafael Estrella Molina, hoort bij een groep van ruim 30 Venezolanen die eerder dit jaar ongedocumenteerd in Curaçao aankwamen en na hun aanhouding bij het Europees Hof van de Rechten van de Mens politiek asiel vroegen. Het Hof bepaalde toen dat de groep niet uitgezet mocht worden. Het meisje ging op Curaçao naar school, maar op 26 september werd ze daar opgehaald door iemand in een auto. Sindsdien is ze niet meer gezien. De politie vraagt nu om informatie om te achterhalen waar de 17-jarige is. Een spectaculaire drugsvangst in Aruba. In de nacht van zondag op maandag heeft de kustwacht daar een boot onderzocht. Uiteindelijk bleek er 2200 kilo cocaïne aan boord. Het vaartuig vaarde onder de Samoaanse vlag en werd aangetroffen in de territoriale wateren van Aruba. De 5 opvarenden hebben allemaal de Venezolaanse nationaliteit. Ze zijn aan de politie op Aruba overgedragen. De kustwacht maakte gisteren de vondst van de drugs bekend. 15 november is de grote dag, dan moet er verhuisd worden van het CEOS naar het Curaçao Medical Center. Er wordt hard aan gewerkt, zoals op de beelden is te zien. Ook worden nog allerlei trainingen gegeven om te zorgen dat de verhuizing tip-top gaat verlopen. En dan naar honkbal. De namen zijn bekendgemaakt van de 28 spelers die de selectie vormen van het nieuwe Koninkrijksteam. Het gaat om 16 Curaçaona's en 4 Arubanen die in het team zitten. Ze gaan beginnen aan de voorbereidingen voor het toernooi Premier 12. De manager is Henry Meulens en die maakte gisteren de selectie bekend. Het dodental van de tyfoon Hagibis in Japan is gestegen tot 66. Dat heeft de Japanse pers vandaag gemeld. 212 mensen zijn gewond geraakt en 15 mensen worden nog vermist. Dat allemaal na het noodweer van afgelopen weekend. In Japan zijn meer dan 40 rivieren buiten hun oevers getreden door de bovenmatige regenval. Ook zijn er in grote delen van het land modderstromen. Door de overstromingen zijn veel mensen vast komen te zitten. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.